Het is een mooie feestje, het is heel erg gezellig. Ik moet vleesbaar, dat kan ik niet zo goed. Dank je wel. Oh, zijn een minuut? Oh, dat is moeilijk. Anders krijg je wel een minuut. Oh, nou, ik zal even proberen in het Fries te praten. En het Fries is heel moeilijk voor de Chinese personen. Ja. En het is een mooi feest hier. Is dankjewel en het is goed. En het is heel mooi. Nog een lange minuut. Dankjewel voor iedereen die hier is. En het is mooi georganiseerd door de organisatie. Ja, het is goed. En ik ben heel tevreden hoe het hier is. En ik heb niet zoveel te vertellen. En dank je. Ja, ik sta hier met pech op de Koemarkt. Heerenveen. Daar gaat een ambulance, politie, brandweer, taxi. Heel snel graag. Dankjewel.